Heeft hij gegeten? Altijd honger. Ja, het gaat nu mooi tegen elkaar op. Ja, het wordt er niet beter op, hè? Nee. Wij zijn van de Limburgse TV. Oh, oké. Wij maken een programma dat heet Onderweg. En dat zijn toevallige ontmoetingen. Nou, u komt hier net aanrijden. U vraagt keurig netjes, Ja, mag het? mag je hier parkeren? Ik hoef ook niet te vragen waar u vandaan komt, hè? Nee. Daar werk ik. U bent niet van de opvang, u bent van een kliniek. Ja, nou eigenlijk ook voor de opvang, want het zijn allemaal afgedankte hondjes. Maar ja, ik heb er zoveel omdat ik bij een kliniek werk, zeg maar. U werkt bij de kliniek. Ja. Maar omdat ik altijd dierenartsassistent ben geweest, heb ik allemaal hondjes opgevangen die zijn afgestaan. En Oh, vandaar. dan heeft u een groot hart voor dieren. Ja, zeker. Maar dat moet je denk ik sowieso hebben als je naar... zo makkelijk gaat dat. Ja, nou, pas op hoor, want die bijt. Ja, die bijt. Niet je vinger uitsteken. Ja. En waarom? Ja. Nee, dit wordt vereeuwigd hè, als je Ja. zo doet. Hè? Wat zal ik zeggen? Nog geen fan van het programma. Maar wat is bijvoorbeeld... want u zegt hij bijt, maar wat is zijn verhaal? Heeft hij een trauma opgelopen? Het is een dametje. Oh, sorry. Zij komen toevallig met z'n allen uit een Spaans asiel. En ik heb haar via mijn werk geadopteerd. Iemand had haar geadopteerd en afgestaan. Die belde naar mijn werk van die hond ga ik aan de boom binden, want ik kan er niet meer tegen. Die markeerde van alles. Dus die heb ik geadopteerd. Dit is haar dochter, die bleek nog in Spanje in het asiel te zitten. Oh. Dus die heb ik er toen bij besteld. En een tijdje later toen belde dat asiel, iemand van het asiel dat ze nog 2 hele oude chihuahuatjes hadden die over het hek waren gegooid. En of ik die ook wilde adopteren, dus ja, die horen erbij. Wat is nou het... Want we hebben al vaker ook in dit programma mensen met hondjes uit Spanje. Hoe anders is daar het klimaat dan voor richting honden, richting huisdieren? Nou, Dan bij slecht. ons. Ja, ze behandelen ze heel slecht. Ja, dit zijn jachthonden, die worden aan het einde van het jachtseizoen vaak opgeknoopt, omdat ze anders alleen maar geld kosten. En deze 2 hadden al een touwtje op mijn nek, zeg maar. Dus die hebben mazzel gehad. Die zijn afgepakt door iemand van een asiel in Spanje. Door het oog van de naald. Ja, door Aan de dans ontsprongen. Peter Koekenbakker, een Nederlander die in Spanje een eigen asiel had. Hij is overleden 2 jaar terug. Maar ja, die man heeft een asiel met 600 honden of zo. En die is daar een asiel begonnen. Hij ging op vakantie in Spanje. En kwam al die ellende tegen en is daar een asiel begonnen. En, hij is wel een bekendheid hoor, Peter Koekenbakker. Maar hij leeft niet meer. Nee. Wat is er met dat asiel gebeurd, met die 600 Het is er honden? nog wel. Het wordt door de vrijwilligers die er toen waren, wordt het gerund. En het is niet meer wat het was, zeg maar. De grond was gehuurd, zeg maar. En ze moeten er eigenlijk van af. Dus ze zijn op zoek naar nieuwe grond. En het is allemaal, omdat hij is overleden, is het een beetje in duigen gevallen. Nou ja, het was zijn levenswerk, denk Het ik. was zijn levenswerk, ja. En als zo iemand dan wegvalt, dan... Ja. Hey, even, trouwens, één ding wil ik nog weten. Wat voor ras is dat? Dit is een Podenco Maneto. En dat is de mama van die. En dat is ook een Podenco, maar met een iets grotere... Podenco's heb je in heel veel formaten. Oké. Je hebt heel veel verschillende. En dit is de kleinste soort, zeg maar. En zij was heel bang voor mannen, maar zoals je ziet gaat het al stukken beter. Ja, nou, Mitch, onze cameraman, is meteen geaccepteerd. Ja, eigenlijk, mannen wilden ze niks te weten. Nee, in maar het Mitch begin, doet het hoor. normaal Dus, gesproken ook niet zo goed bij de vrouwen. Dus dat... goh, ja, hier ontstaat iets moois, zullen we maar zeggen. Hey, ja. Ja, en die blijft Hoe heet deze dame? Maddie. Maddie. En dat is Pedro. Die zijn vernoemd naar Peter Koekenbakker dus, Pedro. En Maddie was Madeleine, zijn vrouw. Oh. Dus daar zijn ze naar vernoemd. Maddie heeft een beetje vleermuisoortjes. Een beetje wel, hè? Ja. Ze is waarschijnlijk heeft ze zo'n Ja. buitenlandsziekte en daardoor Ja, leishmania. Niet gebeten. Nee. Nee. Die oortjes brokkelden echt af. Langzaam maar in het, zeker vallen de stukjes af helaas. Dus, Nou zijn jullie met het hele circus van Duivendrecht helemaal naar Schulder gekomen. op vakantie voor het eerst.
Ja, we staan bij Epe op de camping ergens. Ja. Ja, ik had al een beetje het gevoel dat zijn kampeerders. Want jullie zien er toch wel uit als outdoor mensen. Ja, Ja, zeker. ja. Tentje. Ja. Ja, klein trekkersteentje. Met z'n allen erin, heel gezellig. Met z'n 6 in een heel klein tentje. Nou, Nee, dat is toch geweldig. heel knus. Ja, de heel bejaarde hondjes die zijn momenteel bij mijn ex. Die zijn niet mee, want ja, je mag eigenlijk, op de camping mochten er maar 3. Dus Ja, dat is Dit best is eigenlijk lastig al als één je te 6 veel. hondjes hebt om een camping te vinden Ja. waar ze zeggen, kom maar, leuk 6 hondjes. Ja. Dus die zijn nu nog even bij hem aan het logeren. Maar ik ben wel van plan om een camping te zoeken dat ze alle 6 mee kunnen. Ja, dus Nou, als er mensen zijn die een camping hebben of weten... met 6 hondjes. Ja, 6 hondjes. Dan meld het even en dan sturen wij de berichten door. Wat staat er allemaal op de agenda? Wat willen jullie per se doen? Of is het gewoon lekker wandelen? We hebben tot nu toe elke dag 4,5 uur gelopen. Dus Ja. met de bejaardenclub. Dus ze houden het goed vol. En als ze Het is moe hier zijn, dan heel, gaan ze in de heel draagzak. makkelijk, Dus je kan alle kanten op. Ja. Het is echt prachtig, overal. Eerste keer in Limburg? Ja, ik ben al veel vaker Ja, geweest, maar voor voor mij, haar is de eerste ja. keer. Oké. Ja, mijn eerste keer, zeker. Wanneer was voor jou dan het eerst dat je hier naartoe ging? Nou, echt al 25 jaar geleden zo, denk ik. Dus, Ja. En steeds teruggekomen. Dus, ja, ik vind het echt heel mooi. En Ja. waar hebben jullie elkaar leren kennen? In Amsterdam. Ja, we kennen elkaar al heel Ja, lang. we kennen elkaar. Ja. Maar Oké. we hebben pas sinds 3 jaar ongeveer een relatie. Dus- Ja. Oké. Ja. Ja. Wonen jullie ook samen? Ja, ja, ja. Ja? Ja. Oké, Ja. dus met Met de hele bende. met z'n achten. Ja, Ja. In Amsterdam. in Amsterdam. Ja. Bij de Gasterplas heb je ook heel veel natuurgebieden en zo. Dus ja, daar wonen we. En hoe ver is Duivendrecht van? 10 minuutjes. 10 minuutjes. Ja, Met de auto. ja, Oké. ja, het is heel makkelijk, heel goed te doen. Dus, Hey, en wat doe je zoal in de kliniek dan? alles. Balie, telefoon, operatieassistenten, ja, gewoon alles. Alles wat er voorkomt in een kliniek, dat doe ik. Goh. Ja. En ik ben dus de sukkel die de bejaarde hondjes die afgedakt worden meeneemt. Nou, er zit wel een stop op nu. Je bedoelt jouw stop op haar. We hadden er 8, hè? We hadden er 2 jaar terug Ja. nog 8. Maar Ja. er zijn er inmiddels 2 van ouderdom overleden. Ja. Dus, En er moet natuurlijk ook nog een beetje ruimte in haar hart voor jou overblijven. Hè? Ja, dat is er wel, maar Groot hart, hè? zeg maar eerst, nou zeg maar 7e plek ongeveer. Wat erg. 7e plek. Kun jij dat verhaal van hem nog iets beter maken door hem zetten met stip op 6 nu? de honden gaan altijd voor, hè? Dus, Oké. Goed, Ja. nou op 7. Ja. Jij hebt daar vrede mee? Met plek? Ja. Het valt ook wel mee. Oké. En wat doe jij in het dagelijks leven? In het dagelijks leven, ik werk bij een sushi bedrijf. Dat is heel wat anders. Oké. En- Maak je ook... Nee, ik ben gedeeltelijk chauffeur daar, dus bezorgen bij winkels van ons. Maar ik ben ook ontwerper, dus ik doe marketingdingen en dat soort flyers maken, posters. Oké, maar je ontwerpt geen sushi? Nee, dat nog niet, wie weet. hij kan wel goed koken. Oké. Ja, Ja. maakt hij thuis ook wel eens sushi? Nee, maar wel andere dingen. Dus ja, hij kan Oké. goed koken. Maar het is ongelooflijk populair, hè? Ja, maar daardoor wel heel veel concurrentie, dus het is, het is best wel een moeilijke markt. Oké. Ja. Maar zit je dan zit je niet de hele dag in de auto om sushi te bezorgen? Soms wel, sommige dagen wel. En andere dagen zit ik bij ons op kantoor, achter de pc. Is het leuk? Ja, Ja? ik vind het wel een goede combinatie. Ja. Hij weet ook altijd overal de weg, dus heel handig. Oké. Ik rij altijd overal verkeerd. Maar hij weet altijd de weg naar huis te vinden. Dus, Steek je nou je tong naar me uit, Pedro? ja, Pedro heeft maar 1 kies. Och, germ. En Pedro is ook in hondengebied een beetje achtergesteld typeje qua hersentjes. Ja, hij mist een paar gram of zo. Of hij heeft één te veel, dat weet ik niet. Hij is niet helemaal... Dat is een mogoltje. Oh. Echt hoor. ja. Dat heb je ook bij... Meerdere dierenartsen hebben gezegd dat hij niet helemaal in orde is.
Maar maakt hem dat ook niet Ja. weer extra schattig? Ja, hij is gewoon super schattig. Ja. P? Jij? Alleen hij bijt ook graag. Alleen Ja. hij heeft geen tanden meer. Dus dat Ja, maakt niet één, uit. zei je net. Nou ja, één Nou, dan kies. laat ik het aaien bij Pedro ook maar achterwege. Ja. Maar het is wel een leuk plaatje. Ja, het is wel een schatje, toch? Ja, loenst ook heel erg. En dan loopt raar, dus hij is heel grappig. P? Ja, Ja. en voor de oudjes moet je goed zorgen. Ja. Hè? Ja. Dus, en je hebt de... Ja, Maddie, sorry. Moeten de draagzak. Niet bij Oh ja, de draagzak moet de weg. draagzak, ja. Ja. Want jullie hebben er 2. Ja, ik heb 3 draagzakken. Deze heb ik altijd om. En hij heeft voor Pedro nog 1. Die moeten we even uit de auto pakken. En we hebben nog eentje achterin. Dus, Als ze instorten half. Ja, ja. ja, en normaal, als we alle 6 hondjes hebben, hebben we ook nog een soort hondenkar. Want die 2 zijn heel oud, die nu niet mee zijn. Die zijn allebei 15,5. En die kunnen niet zo ver, dus die gaan dan in de kar.